Wat hebben we het hier leuk en gezellig in de studio. En dan komt hij binnen. Ik zit natuurlijk een beetje te sputteren, maar niet dat in ieder geval. Want ik ga nog wat echt belangrijke dingen de komende weken. Ja, maar wacht, Jaap Ek. En Jaap Ek. Sta voorbereid, hè? Ja, sta ik hier voor Jaap voor Jaap maken. Die stellen met een hand op stroopt omhoog. Want hé maat, hij denkt al, ik kom er net onderuit. Ja, zeker. Oh, ze maken het alweer clear, zeker. Ja, oh god. Wat fantastisch. Ja, geweldig. CW beschakelen. Even op naar de DJ. Wakka. Ze is vaak ik ken haast niet missen. Wie Bouke, welkom jongen. Ja, goeie met je, Dit dankjewel. zijn we wat oorst in Friesland. Ja, dat is even een heel stukje alles hier weer vlak. Dat is krijg wat oors in Spanje. ja, toen was in Spanje geweest, hè? Mist nou al de draaitafels? Ja, ik ga hier in Nederland ook wel, maar dit is natuurlijk heel oors. Het is er internationaal gebeuren en Ja. het is gewoon heel oors als hier in Friesland, in een kroeg, in een discotheek. Maar we zijn er voort op de Londen kwamen, want toen bist de discjockey, door alles met cd-spelers neem ik aan en USB-sticks, het is al je techniek. En toen bist de draaienwest in het Boetenloon. Waar haast je zitten? In Spanje? In Mallorca, in El Arenal. Het is het Nederlandse kingdom, is maar daar. Ja. Zit ik vol met Nederlanders. Ja, ik praat het Duits en Engels. Maar Waarom daar dan heen? Nou, dat dan toch vol met Nederlanders zit. Ja, wist je het? Ik snap het echt niet. Ik geef een signaal naar Spanje daar. Daar praten we wel Nederlands. Ja. Absoluut. Dus, En ik kan gewoon de kipsaté bestellen. Ja, dat is zo. Ik ben niet in Griekenland geweest. Ik denk, nou, dat wordt al van die, dat yoghurtspul, weet ik veel. En de eerste de beste restaurant die is er. Dus ik nog carbonara, kipsaté, rappels. Een hele kleine momentje. Ja. De cameraman Mark moest die even omdraaien, want het gaat echt gebeuren. Jaap zit nou op de stoel, kreeg echt een tatoeage van RTV NOF met zijn eigen naam erop. En we gaan net zien hem zijn dat deze 30 dagen beeld zit. Nou ja, waarom naar die? Wie Bouke? Want hoe bist u daar eigenlijk te lonen kwam? Nee, ik draai in Nederland draai ik wel een soort van een man. Ik ken hem zeg maar een beetje mijn manager nemen. Ja? En die draait het zelfs ook op Mallorca. En die zei ze me, was toch direct een maandje draaien. Maar hallo, hoe hard bist u? Ik ben jongetje neer. Jongetje hier. En dat wat samen in het vliegtuig te stappen, ik onderin en ik meidje mijn feest maar. Wat hier stal je mij? Ik had al een heel seconde night achter, maar... Hele seconde. Ja, maar echt heel kwaad was dat. Nou, wat hier kan je mij, net zo vol eigenlijk. Ja, ik hier meer, wat nog zo wist wie mijn draaispel. Ik houd iets een drumpadje, haak mij met gloertjes erop en mijn USB-stickje, mijn koptelefoon en wat klingen. Maar ja, het is een mooi waar, een zwembroek en een t-shirt. Dat is lekker aan natuurlijk. Dat is lekker aan gewoon, ja. Jeetje. En de eerste tijd moesten draaien, waar kwam ze te lonen? Zie je het in een kroeg of zie je het ergens zoals? Waar zie je het? Ik wie er aan voor een kroegje, Café de Slok. Dat is een hele Spaanse naam. Dat is, Ja, het hele beeld daar is helemaal vooraan. Ja. Nee, maar wie wel leuk, het is gewoon allround kroegje. Ik had daar eerste per Jan, hij is ook een proto-Duits. Dus want zie het in het Duits gedeelte, want de Duitsers zien toen op vakantie. En Nederlanders en Engels en alles kwam de del. Dat was hartstikke leuk. Maar du bent zelf, hoe lang draai je het al? Ik draai nou 6 hier. 6 hier? Dus rek ik niet meer uit vanaf mijn tredje. Tredje, ja, dan zit het er wel een beetje in je natuurlijk, hè. Herkenbaar. Maar als je dan als discjockey daar komt, is het dan een hele pad? Want ik ben al hier de Boedenloonse meesten. Wanneer ik kom besluit wat ik eigenlijk zei, had ik überhaupt het zei ze vol. Weet je, ik pak de toekomst. We net een hele grote kroeg. Ik zie ze wat vlak bij de ingang. Ja. Dus ik zei eerst erop, ik hallo. En dan praten ze of in het Duits of in het Nederlands of in het Engels waarom. En dan wist je welke taal het hem is door de microfoon. Dus de praat eigenlijk al de taal als een beetje nou? Ja, Duits, Nederlands en Engels, hard om je op. Spaans nou net? Ja, hola. Dat is bij mij een ijsko. Hola. De dos cervezas en daar houdt het om je op. Ja, jeetje. Dos cervezas, 2 bier. Ik belangrijk. Te makkelijk. Maar als het nou weer omtekent, auditeert, hoe lang hast je zitten? Ik ga er een maand zitten. Een maand zitten? Ja. En als het nou weer omtekent, wat wie het allercoolste, gaafste moment was dat mij maken haast? Ja, het vetste moment wie... zat direct een discotheek Veronica. Daar draaide ik een DJ die moest van 1 jaar waarom naar Nederland. Ja. En die Janne mocht ik dus voor hem invallen. En die Janne draaide... En hoe komt het dan? Als ze die dan pensioen of oors? Nou, zo random. Ik zie het op dat is heel stom. Ik zie het op het terrasje daar. Ik dronk een biertje daar, cerveza. En in één keer kwamen ze bij me van, wie wou ik? Ik hoorde die jongens worden, wie een maat van mijn managers is maar. Ja. En hij zei van, was toen die Janne en de Veronica draaien? Oh ja, natuurlijk. Ja. Doen we. Ja, natuurlijk. Bammen. En toen kreeg ik de strijddagen later dat DJ Korsakov die de Janne direct stier. Dat was wel mooi. Een bekende naam. Dat is een bekende naam. Wauw, wat een gek. Dus toen dacht ik eigenlijk al van, dit wordt een dikke Janne, dit wordt er ook. Ja, en dat wie het echt, denk ik. En dat wie het echt, ja. En beschreeuwt zijn Janne dan eens?
Ja, Bascarosi aan de familie wie geweldig. Korsakov die wie positief en die hier al als koffies te zitten. En die zei van nou, het ging hartstikke goed met die. Ja, het San dat al zei, denk ik toch van nou ja, doe ik toch iets goed. Ja. En ik de Janne begon, ik skiet hem. Ik dacht van oh, je maakt me wel echt zetten. Je maakt wat doen, je maakt me zien letten. Ja. Dus ik ging erheen met trillende handjes. Echt draaide ik weer van het eerst. Maar toen ging ik bezig wie, ja, de pakste hitjes, is juist de meest. En dan pak ze veel met de noemers erop en razen. Hey, de café de slok is binnen, het personeel binnenkomt. Ja. En zo'n ding. En, ja. Wat voor muziek is het eigenlijk? Was het rijst? Wat is die stijl? Ja, Jodé wie het eigenlijk alleen maar commercieel. De hits, de Nederlandse hits, de internationale hits. En ja, Korsakov kwam, dus de hardstyle en hardcore hits, ja, er direct bij. Dat komt dan. Ja. Oh, dat is super heet. Ja, super geweldig. En toen hast voor u zeker wat mij nam, hè? Ja, ik heb even een mix gemaakt met al mijn de noemers van Mallorca, zeg maar. Ja, want wij hebben wel een blenderkust in, maar... Dat is even een orde blender. Er komt een blender binnenzetten. Zo, nou wat leuk. Hey, Wiebe, er bloos nog even wat heen hier in de studio, hè? Ik wil nog even heen. Ja, zeker. Helemaal te gek. Wij gaan die Zomerradio remix, die gaan we nou voortdurend even draaien. Dan gaan we even de beuker in van. Ik ben 90's, hè, dat is dan ook wel die ding, denk ik. Ja, onder andere direct, ja. Ja, alles wel. Alles wel. U vraagt ik draai. Gebroeders ja, natuurlijk. Ja? De Cool Kids. De Cool Kids act natuurlijk. Oh, partij. Nee, of replay. Ja, goed zo. Jongen. Hey, belangrijk. Ja, heel belangrijk. Ik druk op de blender, daar komt er, ja? Ups. De hit in de blender. Remix. De Zomerradio remix. Will Grigg is always from the Northern Irish Beast. RTV NOF. Zomerradio.